Bonjour en welkom op dat is Joël. En welkom op de Eiffeltoren. We zijn daar. Hij is groot, hè? Potverdekkie. Hij is aardig. Moet je kijken. We zijn op de tweede etage. Schoon dus Parijs. valt het. We zijn Valt op de... het nog mee? Hoe hoog? Ja, dat is hem. Dat is het, menke. Dat is hem toch? Daar gaan we zo meteen naartoe. Ik ben 1 keer in Parijs geweest, dat was een dagje, dus ik ben nog nooit... Nooit echt? Jawel, ik ben wel eens... Ook helemaal tot boven? Nee, tot dit eigenlijk. Ja, eigenlijk tot daar, want je kan hier op Waarom? de tweede Waarom zijn we etage... niet hoger geweest? Weet ik niet. Volgens mij... ja, we hebben toch best wat mensen in de familie die wat bang zijn voor hoogte. Dus, Ja, die toen dagtickets. ik weet niet wat ik... Ja, dat was in 2023. Toen was ik nog zo'n NPC, dus... Je hebt het Louvre en daarachter ligt zo'n gebouw waar verschillende kleuren uitsteken. Je kan inderdaad wel echt heel ver kijken hier. Ik Wacht, zie dus- het. Ik kan Misschien kan ik wel even met mijn telefoon aanwijzen. Daar. Dat is Centre Pompidou. Met die rode steppen. Ja. Ah, Ja, nice. Nou, Pompidou. zullen we eens een rondje doen? Centre Pompidou. Centre Pompidou. Pijn er wel even bij. Pompidou. Centre Pompidou, Pompidou. Centre Pop. Maar misschien kunnen we gewoon wat facts gooien over... Ja, gooi eens een feitje over de Eiffeltoren. De Eiffeltoren is in 3 kleuren geverfd. 3 Klopt. verschillende kleuren. En dat heeft te maken inderdaad, omdat die, als je hem 1 kleur zou verven, dan zou die bovenaan donkerder eruit zien, volgens mij. En wat je net zei, er waren 2 mogelijkheden. Ja, er waren 2 mogelijke designs voor de Eiffeltoren. Of de toren zoals hij nu staat, of een gigantische guillotine. Ja. En waarom is die eigenlijk gebouwd? Voor de wereldtentoonstelling. Wereldtentoonstelling, inderdaad. Die was in 1985 volgens mij. Ja. En ook al eens eerder plaatsgevonden in 1955. En dat is eigenlijk de enigste connectie die onze Roermondse architect heeft met deze Nou, stad. Pierre Cuypers, ik hoorde dus blijkbaar dat Pierre Cuypers hier wel gestudeerd heeft Ja, in Parijs. ja, in de wereldtentoonstelling van 1855 stond hier een stoel, Ja? ontworpen door de beste heer. Oké. We weten niet welke stoel, we weten niet waar die stoel nu is. Of die er überhaupt nog is. Of er nog een stoel is. Maar oké, Ja, een precies. stoel. Ja, En dat eigenlijk. cool. En 30 jaar later werd deze stalen constructie geopend. Wauw. Ik hoorde ook inderdaad dat... hoe heet het? Wat wou ik nou zeggen? Inderdaad, het was dus eigenlijk omdat die tentoonstelling was dus eigenlijk om gewoon te laten zien zo van... wat kunnen wij nou eigenlijk allemaal als mensen in anno 18... Ik vergeet het jaartal. 85 volgens mij. 85. En toen dachten ze, laten we dit eens maken. Wanneer is de Eiffeltoren gebouwd? En volgens mij is die ook best wel snel gebouwd, in 2 jaar. Wanneer is de... Ja. Oh, 87. Ja. Nou zeg jij ook nog een is de fun bouw fact? gestart. Wie heeft hem gemaakt? Gustave Eiffel. En er zit een appartement, heeft hij ook voor zichzelf ontworpen. En een bioscoop Ook nog. zit er ook in. Volgens mij ook allemaal van eigen kosten gewoon heeft hij dit Bioscoop? helemaal gedaan. Ja. Oh, dat wist ik ook Ergens. niet. Of hier of op de bovenste verdieping. Of op de eerste verdieping. Ik heb geen idee. Oeh, lijp. Nou, wat zien we vanaf hier? Kunnen we vanuit hier iets aanwijzen? Hier is de wijk. Hier zijn allemaal leuke gebouwtjes. Cutesy. Cutesy. Hier is, ja, eigenlijk van alles. Nou, daar wordt de nieuwe Mission Impossible film opgenomen. Nee, Wacht. Zou zomaar kunnen hoor. You never know, het is Tom Wat is Cruise. dit? Bro gaat wel eens crazy met dit soort dingen. Wat is hier? Dit is Parijs. Fuck yeah. Hier is de scène. Dit is de scène. Dus het is allemaal in scène gezet. Komt-ie? Komt-ie. Ik wou hem wel gooien, maar ik gooi hem niet. Nou, daar heb je de toren. Dat is echt een leuke toren. Dat is de enige toren. Dat is de enige toren die niet in de business district staat. Oh. Want eerst wouden ze het business district hier bouwen, geloof ik. En toen had Parijs zoiets van, ja maar nee. Ja maar nee, waarom? Waarom zou je dat doen? En toen hebben ze het daarachter gebouwd. Daar zijn we net langs gelopen. Daar. Oh. Nou, hier stort iets in. Oh. Heel Parijs. Nee. Dat is misschien waarom we oude sirenes horen. Ik weet het ook, maar je ziet ook hier als je dit filmt, dat er best wel een dikke laag verf op zit.
volgens mij moeten ze het ook om de 7 jaar verven. En eigenlijk is het gewoon een soort protectie voor de toren. Hoeveel Anders verf zou die zouden gewoon ze helemaal, nodig hebben voor dat ding? ja, helemaal Een wegroesten. paar liter. Volgens mij zijn er ook Ik heb mijn kamer geschilderd met 2 liter, dus ik denk 5 of zo. er zijn ook gewoon standaard gewoon ververs die gewoon schilders die gewoon continu aan het schilderen zijn. Ververs, ja. Schilders. Schilders. Heeft Zullen we een naam? stukje verf meenemen? Nee, laten we dat niet doen. Nice. Maar ja. Maar hij kan dus ook uitreiken, de toren. Ja, dan in de winter. En dat komt inderdaad gewoon omdat staal gewoon zich Zet uitzet zich uit. in warmte. Dus misschien, nu zal die wel ja, maar wat het is, kleiner het is ook zijn. niet heel koud of zo. Het is niet warm. Ik denk dat hij een beetje ertussenin zit. Er zit er een beetje tussen. Ja. Gewoon slap. Het kwam er echt heel anders uit dan ik wou dat het eruit kwam. Dus als je dit draad hier zo raakt, Hm? krijg je een hele leuke verrassing. Hier zo, hier zo zit zo'n draadje. Is het een schok? Natuurlijk, Krijg je dan een schok? natuurlijk. Was hij ook niet bijna in Barcelona gebouwd? Wat? Ja. Dat weet ik niet. Want ik Dat- zie hier... dat weet ik niet. Of die bijna een Eiffel, gebouwd is. Eiffel Zit had ook het bij ontwerp Kanye? oorspronkelijk voorgesteld aan Barcelona, maar de stad wees het af. Daarna werd Parijs de Was gelukkige het niet ook voor locatie. New York? Waarom heeft Nederland niet zo cool iets? Hoezo? We hebben de Sint-Christoffel-kathedraal. We hebben de Dom. We hebben de Dom. Trouwens, de Sint-Christoffel-kathedraal is echt underrated. Ja, hoezo is die underrated? Prachtige kerk. Dat is iets wat Roermond zo mooi maakt. Dat we zouden... Jouw stem is echt... Je kan het. Je wordt echt met de dag erger gewoon. Dat is iets wat Roermond ook zo mooi maakt. En daarom, wat vinden jullie nou mooie monumenten in de stad? In Remond? Ja. Wat ook wel echt een mooie Sowieso de toeristenattractie. Keak, hè? De Wat een Münsterkeak. Sowieso dat we al best wel wat kerken hebben in De Roermond. Christoffelkathedraal ook wel. Wat echt wel een mooie Nou, ik vind het toeristenattractie oude zou design moeten van de Christoffelkathedraal mooier. Voor de oorlog, hoe die er toen uitzag. Ja, toen werd hij gebombardeerd natuurlijk. En Ja, toen, en toen is hij teruggebouwd in een wat nieuwere stijl. ja. Maar denken we dan ook echt dat dat goede toeristenattracties zou kunnen zijn? Nou ja, wat Remond natuurlijk wel heeft is het outlet. Ja. En ik denk dat het outlet ja, een beetje te Ja, maar vergelijken volgens is. mij was dat ook de bedoeling om dat ook nog wat meer uit te breiden. Omdat ze onder die tunnel, waar je als je van de voorstad naar de stad naar het outlet gaat, Mhm. daar zouden oorspronkelijk volgens mij nog allemaal winkeltjes in moeten komen. Dus dat had ook wat breder moeten worden. Ja. Een soort, Ja, en nu doorgang. komen er allemaal winkels in dat oude V&D-pand. Ja, want is dat al bekend? Volgens mij gaat het nu plat, toch? Ja, volgens mij gaat het helemaal plat en komen er nieuwe winkels voor in de plaats. Oké. Dat heeft ook echt lang leeg gestaan. Sowieso de leegstand in Remond. Maar was het niet eerst een soort warenhuis? Of was het echt alleen de V&D? Het was V&D en Laplace zat er. En Ja, ja, ja. Oh ja, ook een soort waarom is alles een warenhuis voor jou? Gisteren was je ook al bezig over een warenhuis. Dat we op het dak gingen staan van een warenhuis. Ja, vind ik gewoon cool. Weet je wel. Vind ik gewoon cool. Nice. Ja. Zou ik even nog wat feitjes over... Ja, gooi eens trekken wat nemen? feitjes over de Eiffeltoren. Hij is blijkbaar 1 keer geel geweest in 1907. Hebben ze hem geel geverfd. Oh, nice. Er is dus inderdaad een geheime kamer. Hij is ook gebruikt als radiosignaalmast. Waar de fuck is die geheime kamer? Nou, dat is een geheim. Ja, dat is dus geheim. Die kan toch Dat nergens zullen we dus zijn? nooit weten inderdaad. En hij heeft dus meer dan 22.000 lichtjes. Maar ik vraag me ook af waar die dan zitten. Of zou dit Je ziet meer dan genoeg lichtjes vanaf hier zo. Kom eens kijken. Kom eens kijken. Zie je al die gele puntjes? Oh, dat vind ik wel. Het zijn allemaal ledstripjes. Allemaal ledstrips. Zou het nog halogeenlicht zijn? Ik denk dat dat ondertussen wel vervangen is met LED. Er zitten ook wel een paar nieuwe kapjes in en zo. Ja, halogeen kan je volgens mij ook veel moeilijker zo inprogrammeren zoals hij die nu doet. Ja, dat Hallo klopt ook. geen. Zullen we eens een verdiepingje omhoog? Hallo geen. Dat is wel cool. Ik zit gewoon op de wifi van... De Eiffeltoren. Nice. En toen was hij even de grote... Ja, toen was hij wel heel lang het grootste gebouw ter wereld. En toen kwam, de Euromast. Nee, toen kwam de New York die toren. Weet De je- Empire. Nee, daarvoor nog. Empire is hoger. Ja, toen kwam er een toren. World Trade Center. En toen dacht Parijs, dus de Eiffeltoren, we bouwen er een antenne op. En toen Hey, was kijk, dit dan weer de Daar grootste. is trouwens, ja dat ga je echt niet zien, maar daar zo ongeveer. Nee, ietsje eerder. Ja, daar. Daar staat een kleine variant van het vrijheidsbeeld. Waar? Daar. Je hebt zeg maar dat stukje land en met die 3 bruggen erover.
Ja? En op dat achterste brugje in Oh, het ja. midden staat een kleine versie van het vrijheidsbeeld. En dan staat ook ergens in Parijs de hoofd van het vrijheidsbeeld. Echt het echte hoofd. Ja, één van de hoofden. De hoofd. De hoofd. Het hoofd. Ik zou ook een keer naar Christus de Verlosser, die wil ik ook wel een keer zien. Wat? Dat standbeeld. Welk standbeeld? In Rio de Janeiro, Christus. Oh, die hele grote Jezus. Er viel hier water naar beneden. Nou, ik weet niet of we doodgaan. Christus de Verlosser. Iemand heeft water gegooid vanaf de bovenste verdieping. Ja, ik was naar mijn veter aan het strikken en opeens hier valt er zo... Ik hoorde ook echt een... Zo Ja. Tjoh, ken je dat standbeeld? Christus de Verlosser. in Rio? Ja. Ja? Daar moeten we heen. Daar Is gaan goed. we op de hand staan. Op de hand. Kan dat? Hoe hoog is dat ding eigenlijk? Dat is ook pittig groot volgens Die is mij. Die ligt ook wel op een berg. Ja, oké, dat ook. Dus die heeft ook wel zeg maar een vantage point. Zullen we eens doorlopen naar boven? Maar je hebt ook ergens tyfus groot standbeeld Hier, geef van mij, ik wil een eerst. Noord-Koreaanse president of zo. Wat zei hij? Ja, in Korea heb je ook van die gigantische dingen. Oh, je hebt inderdaad ook ergens zo'n hele grote van de En daar mag Koreaanse. je geen foto van maken tenzij het hele standbeeld erop staat. Ja. Is dat zo? Ja. Excusez-moi. Excusez-moi, dat heb ik het allermeeste gezegd deze Excusez-moi. vakantie. Hier moeten Ja. we ook zo naar de lift. Maar we gaan... Hier kunnen we niet door. Althans, misschien jullie, maar... Hier, kijk, dit is de Jules Verne. Nee, we hebben over 10 minuten de loopbrug. Wat is dit? De Jules Verne. Hier zit het. Krijg je eens dat hier zit. Ja. Nice. We hebben over Nee. 10 minuten de loopbrug. Hier kost bijvoorbeeld één wijntje kost hier €180. Oké, zijn we weer. Het is 5 minuten later. Hallo Nou. jongen. Nou, misschien 5 uur. Nou, Misschien 2 uur. we zijn een verdiepingje hoger. We zijn ondertussen op Das Stop. We hebben even de lift gepakt. En We hebben upseilen. Nee, dat is naar beneden upseilen. we hebben geklommen. Upseilen. Omhoog zeilen. Kijk, Ja. we zitten hier bijna op de bovenkant. Ben je nou aan het filmen met Fish Islands? Ja, daar ben ik al de hele podcast aan het doen. Kijk, je kan ook. Kan je even naar boven filmen, zo? Dan kan je even zien. Je ziet de lucht, of hoe bedoel je? Ja, dat je de top ziet van de Eiffeltoren. Oeh, is dat hem niet? Nee. Ik zie je. We zitten nu op Ik 200. zie het echt gewoon. Ja? Oh ja. Oh ja, daar. Oh, dit is lekker. Oh. En hier pas je hoofd dus. Ik lig perfect met mijn hoofd erin. Wacht, dit moet even vastleggen. Kijk Joël ook. Kijk die grip op die camera die Joël op dit moment heeft. Oh, dat is echt pijn. Hey, joh, Maar- ja, wat zit je lekker? Zal ik er even naast komen Ja, zitten? kom eens langs zitten. Maar oké, we zijn dus... Oh, gaan we erbij We zitten? gaan zitten. We gaan er even bij zitten. Dat doen we dan. Ik heb denk ik nog nooit zo hoog gezeten in een toren. Of een gebouw. Je hebt sowieso nog nooit zo hoog gezeten. Maar als je met het vliegtuig gaat, dan zit je er ook hoog. Ja, Klopt. dat is waar. Die heb ik wel. Nee, dit is volgens mij wel het hoogste gebouw / toren waar ik ben in geweest. Zover ik weet. Want ja, ik Ja. maak niet zo heel veel mee in mijn leven. Ja, dat doe ik ook wel. Nou, Nice. even kijken. Ik ben aan... Trek Op even dit- je benen in, joh. Ja, doe even een kleermakerszitje. Wat vinden jullie nou van de Eiffeltoren? Toren, hoog, Is toren. dit, is dit iets wat Remond nodig heeft? Nou, Ik ik denk denk dat het een wel beetje misschien- gek uitziet. Ja, maar Als je ik dit denk- gewoon op het Munsterplein neerzet. Het zou wel cool zijn. Dat zou inderdaad wel leuk zijn. Maar het zou lijkt me sowieso leuk als we echt een bekend mooi monument zouden krijgen, maar dat geen kerk is. Jo, Maar maar wat- is de wat- televisietoren al niet echt een herkenbaar punt? Ja, maar dat Die heeft zie je ook al iedereen. van ver. En Dat is geen heel erg. Ja, maar dat is niet per se een monument. Nee, het is geen monument, maar ja, dit wel. Dit is ook gewoon een toren. Maar het is wel een herkenningspunt. Wat is iets wat we in Remond zouden kunnen bouwen wat hetzelfde effect heeft als de Eiffeltoren? Dat is een heel groot Christoffelbeeld. En dan noemen we dan het Vrijheidsbeeld. Ja. Ja, eigenlijk had Pierre Cuypers gewoon nog iets heel lijps moeten maken. Ja. Maar ook, ja, is Roermond daarvoor gebouwd? Voor zo'n gigant. Dat vind ik ook een interessante vraag hoor. Kijk, Remond is een vrij kleine stad volgens mij.
aan de kleine kant. Ja. Dus ja, zou Roermond wel opgewassen zijn tegen zo'n grote toren, weet je wel? En dan het toerisme dat het misschien ook wel meebrengt. Ja. Kijk, Ik bedoel, kijk naar Gare du Nord en kijk naar Roermond Centraal. Roermond heeft niet centraal, het is gewoon Roermond. Ik bedoel, we hebben 2 sporen. Hoeveel sporen had Gare du Nord? 21? Zoiets. En het hele metrosysteem, Ja, pak je gewoon... precies. Ik pak gewoon altijd buslijn 61. Ga gewoon op de fiets. 77. Ga gewoon op de fiets, man. Op de fiets, oké. Nice. Nee, ik weet niet of Roermond dit... Ik denk dat... Maar ja, moet het ook iets groots zijn, weet je wel? Ja. Is de Eiffeltoren nou puur en alleen zo herkenbaar omdat het zo groot is? Kijk naar Mennekepis in Brussel. Die is zo groot. Dat is echt een Die is echt klein mini. dingetje. Ja. Weet je wel, dat heeft wel hetzelfde effect. Mhm. Als je vraagt wat staat er in Brussel, ja, Mennekepis. Maar als we kijken wat we al hebben. Nou, je hebt toch bij die begraafplaatsen die handjes. Die handjes, ja. Ik weet niet waar precies het is, maar dat is ook De een oude kerkhof is dat. Ja, maar, Ja, dat is, bij die heeft Capelle volgens mij het zelfs Zand. in Donald Duck gezeten. Ja, die heeft in Donald Duck gestaan, ja. maar gaat er gaaf toerisme opbrengen, snap je? Nee, het is niet heel toeristisch, maar wel bekend. Ja, dat verhaal erachter is vooral mooi. En ik denk dat dat ook is wat mensen het meest onthouden. Maar wat is het verhaal? Het zijn Protestante 2 katholiek. verschillende geloven. Dit was in een tijd dat je nog eigenlijk werd begraven. Je zat op protestantse begraafplaats, christelijke begraafplaats. En volgens mij was dit een protestantse man en een christelijke vrouw. En die Ja. mochten dus niet langs elkaar begraven worden. Maar met die handjes waren ze toch verbonden ook in dood. Dus dat, ja, weet je, dat is gewoon een heel mooi verhaal ergens achter. Ja, dat wel inderdaad, ja. Maar bijvoorbeeld heeft de Eiffeltoren ook zo'n diepgaand verhaal. Want dit is gewoon eigenlijk... Constructie. Ja, een wedstrijd, ja, was het een wedstrijd? Nee, het is de tentoonstelling. Een tentoonstelling. Volgens mij is dat niet per se een wedstrijd. Zullen Nee. we dat eens opzoeken? Nou ja, er waren natuurlijk wel meerdere ontwerpen. En dat er misschien wel gekozen werd, zo van wat zou het beste staan voor de stad. En ik vind het gewoon cool dat dit gewoon eigenlijk gewoon allemaal tijdelijk bedoeld was. En Ja. nu zoveel jaar later staat het nog steeds. Ja, en is het ook wel gewoon zo'n groot ding geworden, weet je wel? Ja. Echt wel. En iedereen kent hem. Ik denk ook waar je ook woont, waar je ook vandaan komt. Het is trouwens Iedereen overigens kent nog steeds de een ding. Eiffeltoren. Toch zeg jij ook. De Wereldtentoonstelling is een internationale expo die elke 5 jaar gehouden wordt. Nog steeds wel, Nog toch? steeds. Ja. Veel toeristische attracties zijn eruit gekomen, zoals de Eiffeltoren in Parijs en het Atomium in Brussel. Sinds Oké. 1851 worden ze over de hele wereld gehouden. Ja. Nice. Er is hier ook weer een stad voor gebouwd. Dat dacht ik. Een stad idee. voor de Ja. wereldtentoonstelling. In Oeh. Los Angeles of zo, daar ergens. Of een dorp. Zo'n wijk. Gaat die line nog door in Saoedi-Arabië? Ja, Volgens mij zijn ze daar wel mee bezig. De constructie is gestopt, dacht ik. Ja? Ze wouden iets anders gaan maken. Oh ja, die World Cup gaan ze die op focussen. Die komt uit 2030 en ze willen echt hele rare stadions maken. Maar geef me ook een koekje. Oh, we zijn weer beneden. We zijn weer beneden. Hoe vond jij het bovenop, Joel? Ik vond het wel lang. We waren er echt lang. Het is nu al 20 voor 5 en we waren er om 12 uur of zo. We zijn best lang boven geweest. Ja, maar het is wel indrukwekkend. Ik blijf hem ook wel gaaf vinden om te zien gewoon. Ja. Maar ook als ik zo kijk, dan blijft het echt een cool ding. Ik ben echt een soort reporter nu gewoon. Ja, nou. Morgen gaan we naar het Louvre. En de Ark. Zijn we allebei nog niet geweest? Nee, die hebben we allebei nog niet gezien inderdaad. Nee, die hebben we allebei nog niet gezien. En Joël, heb je morgen zin in het Louvre? Louvre, nou niet per se, het is gewoon een museum. En de Ark? Ja, op zich. Lijkt me wel cool. Ja, het ding is, ik ben hier laatst nog geweest. Dus Wanneer ben je voor het laatst in Parijs geweest? 2 jaar geleden. Nou ja, ik denk dat we hier op zich nog wel aan kunnen wennen, aan dit uitzicht. Ik zou dat zeker kunnen. Moet je kijken, joh.
schone toren. Dus hij doet dit. Ik ben echt goed in quickpans. Doe je dit vaker? De viewers zijn echt aan het genieten. Stop. Dus, vond je deze aflevering nou leuk? Doe dan zeker even een duimpje omhoog. Weet je wat ik nu wel zat te denken, is dat nu Diewertje Blok nu echt is overleden natuurlijk. Gaan ze het Sinterklaasjournaal nog doorzetten? Omdat eerst was die Merel, ik weet niet hoe ze van achternaam heet. Westrik of zo. Ze was meer een vervanging, had ik het idee. Of zou dan nu een andere... Omdat ze gedacht had van, ja, Diewertje komt toch wel weer terug en nu komt ze niet terug. Toch? Of zou er dan iemand anders komen dan die Merel? Of is dat nu gewoon de vaste prik? Ja, maar Merel zal nooit hetzelfde zijn. Nee, dat is waar. Ook een legend. Misschien wel. Nou goed, vond je deze aflevering nou leuk? Doe dan even een duimpje omhoog en abonneren en dat soort dingen. En volg ons ook op de rest van ons avontuur door en in Parijs. Door even op Losbox Media te kijken en op Dit is geen podcast te kijken. En dan zie ik jullie heel graag. Ja? Au revoir. Au revoir.